Hoi, ik ben Rens. En ik ben Ellie. En welkom. In ons drugslab. Dit is echt alsof ik een plant eet. You know the fucking concept. En overal ter wereld zijn mensen nieuwsgierig naar drugs. Wij ook. En daarom proberen wij drugs uit, zodat jij het niet hoeft te doen. Ja, en als je het nou wel wil proberen, zorgen wij er in ieder geval voor dat je het zo veilig mogelijk doet. En wil jij een drug zien? Laat het dan weten in de comments. Maar zet daar ook andere dingen neer. Bijvoorbeeld jouw drugservaring. Goed of slecht, dat maakt niet uit. En dit keer vroegen Let's Fly Out of Body, Andrea, En Joshua? of wij de peyote-cactus wilden proberen. Nou, dit is hem, de peyote. Het is een bolvormige cactus zonder stekels. En de werkzame stof is mescaline. En de effecten daarvan zijn vergelijkbaar met die van LSD. Mescaline valt onder de hallucinogenen. Dit is een natuurlijk tripmiddel. En bij dit tripmiddel verandert je waarneming. Dus je ziet, voelt en hoort dingen anders dan dat ze in werkelijkheid zijn. De blokkades in je hersenen worden als het ware Verstoord? ja, en opgeheven. Dus al die centra gaan door elkaar heen lopen en gaan met elkaar communiceren. En zo kan het zijn dat je dus dingen ziet die je denkt, maar ook dingen ziet die je hoort. Veel cactussen hebben dorens om zichzelf te beschermen. Maar deze cactus bevat giftige stoffen. De peyote-cactus groeit in het noorden van Mexico en in het zuiden van de Verenigde Staten. Hij groeit super langzaam en is pas na 5 jaar gereed voor consumptie. Deze is zelfs tussen de 10 en de 15 jaar oud. Maar hij verliest niet aan werkzaamheid, ook niet als je hem super lang bewaart. Je kan de peyote-cactus kopen in de Nederlandse Smartshop. Je hebt hele kleintjes en grote. Deze is groot en kost €75. En waarom hebben we nou een grote genomen? Omdat je niet precies weet hoeveel werkzame stof erin zit. Maar de kans op meer werkzame stof is groter bij een grote cactus. De peyote-cactus werd en wordt nog steeds gebruikt door indianenstammen tijdens religieuze ceremonies. Ja, en in traditionele zin werd het gebruikt als pijnstiller. Ik ga het doen. Ik heb me goed voorbereid. Ik heb weinig gegeten. Dus ik ben wel ready om ook echt goed te gaan trippen. Zo. Doe maar. Ja. Tripjurk. Yes. Hey, hoe gaan we het klaarmaken? Nou, het blijft dus moeilijk te bepalen hoeveel mescaline er nou in zo'n cactus zit. Want het ligt aan de grootte, waar die groeide en hoe oud de cactus is. De inwerktijd is zo rond de 1 à 2 uur. En we weten niet precies hoe lang de trip gaat duren, omdat we ook niet weten hoeveel werkzame stof er precies in zit. Het is niet verstandig om te combineren met andere drugs, alcohol of medicatie tegen depressies. We snijden de cactus net boven de wortel, want in de wortel zit geen werkzame stof. En zo kan er een nieuwe cactus groeien. Die cactus heeft 10 jaar uitgekeken naar dit moment, hè? Oh. Je voelt wel een soort harde kern. Ja. Oh. 113 gram. Dus misschien gewoon met de helft beginnen Goed plan. en dan bijnemen als dat nodig is. In tegenstelling tot andere tripmiddelen kun je bij deze druk wel stapelen. En wordt het effect dus wel heftiger als je bijneemt. Mocht je willen bijnemen, wacht dan zeker 1 tot 2 uur. Oh, kijk. Jeetje. Ja, het lijkt wel op een soort van donzige bloempjes. Maar daar zit niks in. Dus Ik gooi het ook ja, gewoon hoor, op gooi de me lekker op de grond. grond. Weet je wel, waarom doe ik dat niet hier? Nou, ik ben wel heel benieuwd hoe het puur smaakt. Je kan er ook een smoothie van maken als het echt te goor is. Maar ik wil wel met een hapje beginnen. Eet smakelijk. Het ruikt toch heel erg groen naar plant. Ja. Zo smaakt het ook. Het is niet lekker. Het is echt vies. Ja, heel bitter. Het is gewoon heel vies. Het is heel belangrijk dat je goed blijft kauwen, want het wordt opgenomen in je mondslijmvlies. Het is echt alsof ik een plant eet. Ja, ik eet ook een soort plant. Ja, maar yummy. Het is echt sappig. Ja. Echt een sappige cactus. Dit ziet er een beetje uit alsof je een komkommertje aan het eten bent. Nou, smaakt het niet hoor. Het schijnt zo te zijn dat nadat je de cactus opgegeten hebt, dat je heel misselijk wordt, dat je last van buikkrampen krijgt of zelfs hele betraande ogen. Als je overgeeft is het niet erg, want de mescaline wordt opgenomen via je slijmvliezen. Ja. Dus je moet eerst wel goed kauwen. Als het eenmaal in je buik zit en je moet kotsen, is het niet erg. Wil je anders dat ik een smoothie voor je maak? Gewoon een klein dik drapje
Dat je het in één keer kan innemen, kauwen en daarna slikken? Ja, het is veel. Ja. En goor. Doe maar. Ik ga een smoothie maken. Niet beter. Ik krijg het wel weg. Maar dan werkt het niet. Je moet echt kauwen. Dat is het ergste. Ja. Goed zo. Maar je bewaart het grote stuk voor het laatste stuk. Hè? Oh, wat vies, jongen. Oh, dat is echt een grote. Come on. Ja, jongens. Oh. Vinden jullie Rens nou echt met stoer? Doen even die duimpjes omhoog. Oh. Sorry. Dit stukje is echt heel vies. Por Dios, porque es que borracho vengo, que me siga la tambora, que me toquen el que libre, después el niño perdido y por último el torito, pa' que vean cómo me pinto. Zo. Ik heb het op. Yes. Yes. Gaan we nu even chillen en wachten. Nou, we zijn 2 uur verder en je voelt nog niet echt wat, hè? Nee, ik voel heel weinig. Ik ben wel heel moe. Ik heb heel weinig energie, maar dat komt denk ik ook omdat ik niks in mijn maag heb. Ik heb nog niet echt een trip-effect wat ik ervaar. Nee, dus ik ga weer een nieuwe smoothie voor je maken. Het is echt het laatste wat ik wil. Ja, sorry. Je wil wel iets voelen. Absoluut. Ja. Ja. Die kleine er ook maar bij doen? Ja. Hoppatee. Cheers. Het is zo moeilijk, het is zo ranzig. Echt niet te doen. Ja, shit. Ik wil het zo graag. Oh ja, rustig, maar dan ben even rustig. Mijn lichaam zegt gewoon nee. Oh, dat is echt geen pretje dit, man. Nee, dit is niet leuk. Dus Nee. ik verwacht nu wel iets moois. Anders denk ik echt van... Waarvoor heb ik dit allemaal gedaan? In een andere video kan je zien hoe Bastiaan LSD gebruikt. En dat vindt hij echt super heftig en intens. Mescaline is te vergelijken met LSD. Alleen, ja, het schijnt wat zachter te zijn, wat kleurrijker, wat prettiger, wat liefelijker. Alsof je geest verruimd wordt en in de tijd kan reizen. Dus dat je met je lichaam hier bent, maar met je geest ergens anders. Het kan voorkomen dat je je tijdens de trip minder prettig voelt. Dit wordt wel een bad trip genoemd. Je kan je nou verward voelen, angstig, een beetje paranoïde gedachten krijgen. En ook kan het voorkomen dat je niet meer weet wat nou de werkelijkheid is en wat nou je trip is. En als je aanleg hebt voor psychoses, dan moet je dit dus zeker niet doen. Omdat een psychose getriggerd kan worden. En daarnaast heeft het ook een heel hallucinerend effect qua dat dingen gaan bewegen, gaan vervormen. Geluiden worden intenser. Er gebeurt in ieder geval heel veel in je hoofd. Maar bij mij nog niet. Nee, dus we wachten nog even. Ik ben nog niet echt aan het trippen. Ik voel me wel vrolijk. Ik zit ook wel lekker in mijn vel. Ik heb heerlijk gelegen op Fatboys, lekker muziekje erbij. Maar die cactus die doet nog niet echt zijn werk. Het is wel echt bij trippen heel erg belangrijk dat je goed in je vel zit. En ook dat je omgeving heel prettig is. Je raakt eigenlijk niet verslaafd aan de peyote cactus. Wel treedt er tolerantie op voor de psychische effecten. En dat betekent dat je dus steeds meer nodig hebt voor hetzelfde effect. Misschien moeten we nog heel even wachten. Kan lang duren, dus laten we even wachten. Ja. Geen effect. Ik heb niet getript.
Trip nog steeds niet, gaat ook niet meer gebeuren. Ik ben door het slijk gegaan om deze cactus op te vreten. Helaas. Maar dat kan ook gebeuren. En helemaal bij natuurlijke tripmiddelen en bij deze cactus. We weten niet hoeveel mescaline hierin zat. Maar hoogstwaarschijnlijk te weinig. Ja. Om jou naar hogere sferen te brengen. Met welke drugs dan ook. Er kunnen zoveel omstandigheden zijn waardoor iets niet werkt. Daar moet je dan ook maar accepteren. Renzi gaat lekker wat eten, lekker slapen. En volgende week zijn we er weer met een nieuwe drug die hopelijk wel gaat werken. Allemaal de duimpjes in de lucht en abonneren. Tot volgende week. Hoi! You know the fucking concept. Ik heb dus helemaal niks van de cactus gevoeld. Ook niet toen ik thuis kwam. Daardoor heb ik heerlijk kunnen slapen. En heb ik nu ook nergens last van.